Na een reis van meer dan 15 uur onien kwamen de vluchtelingen uit Syrië veilig op het plek van bestemming aan. Het gemeentehuis op een Jouwer. Ook voor de vrijwilligers van Vluchtelingenwerk Noord-Nederland een hele opluchting. Welkom in Nederland. Dank je wel. Zo. Hoe is het dat ze hier nou binnen? Nou ja, het is toch wel eventjes, misschien raar. Kroon op het werk, hè? Van het harde werk wat we de afgelopen paar weken gedaan hebben. Ze zijn veilig aangekomen en we kunnen ze straks naar de woningen brengen. En dan kan voor hun het leven gaan beginnen. En het nije thuis is voor de meesten wel wennen. Er is zo volle dat haar zo vreemd is. Ze waren op haar gemak gebracht met een lunchontvangst terug burgemeester Albers van de Frieske Marn. Want haar verblijf in Friesland kan nevens Vluchtelingenwerk Noord-Nederland best een skof doorje. Dat doe ik net als season, maar dat hing het steeds per groep aan. Maar dat is juist al wel vaak dat deze mensen wel heel lang in Nederland blijven. En als die band hier een skoft naar Squallen gaan en je zit je settelen en je hun kansen pakken, dan is die kans natuurlijk wel groot. Want wat letten ze achter? Ze hebben niks meer.